Bonjour! Deze week is het 4 jaar geleden dat we geëmigreerd zijn. Dat was 3 juli 2018. En de moestuin is in 2019, 2021 en 22 aardig ontwikkeld. Dus ik dacht, het is wel leuk om 4 jaar te vieren met een wandelingetje door de moestuin. En omdat ik vorig jaar vooral bezig ben geweest met experimenteren met wekken, drogen, in ieder geval conserveren van groenten uit de moestuin. Heb ik dit jaar flink uitgepakt. Ja, ik hoef niet meer bang te zijn dat ik het weg hoef te gooien of het hele dorp hoef te voorzien van sperziebonen. Ik kan ze gewoon inmaken. Nou, de tomaten die staan er lekker bij. En de tomaten die ik over had heb ik in, zeg maar, dit zijn, hoe noem je dat, jerrycans van verwarmings... van petroliekachel. Daar heb ik gewoon de helft afgeknipt en heb ik ook de overige tomaten in gedaan. Ik heb heel veel prei. Die heb ik hier al verspeend. En waar ik dit jaar mee geëxperimenteerd heb is met stro. Kijk, hier zie je stro en maaisel van gras. Dat heb ik bijvoorbeeld hier boven op de grond bij de prei gelegd. En dat houdt de grond vochtig. En het bemest de grond ook, want langzamerhand vergaat het gras. Kijk, hier heb ik dat gedaan met stro. Stro, dat is het koeiengras. Dat zijn die grote dingen hier. Ik laat het zien. Ons weiland staat er nog vol mee. Je zou kunnen zeggen dat we een stikstofprobleempje hebben. Maar goed, elk jaar haal ik die weg. Die halmen. En als ik dan zaadjes eraf knip, dan heb ik een mooie grondbedekker, stro. Kijk, hier heb ik dan paprika staan, boerenkool, sperziebonen. Nou, die komen volgens mij allemaal tegelijk. Kijk, en hier heb je bijvoorbeeld uien met stro en daar zonder stro. Nou, je ziet toch echt wel verschil. Dit jaar is ook het eerste jaar dat we asperges hebben kunnen eten. Die heb ik in 2019 gezaaid. Was echt heerlijk. Hartstikke vers. Maar ook zeekool. Dat doet het echt hartstikke goed hier. En ook heerlijk van gegeten. De worteltjes komen hier ook mooi op. Het kiemen van het zaad was dit jaar heel moeilijk. En toen kwam ik toevallig, ik was er niet naar op zoek. Ik dacht gewoon, nou ja, het zal wel zo zijn. Ik zei nog wel een keer, het was ook niet opgekomen. En toen zag ik, kwam er een filmpje voorbij met hoe je de problemen met kiemen van zaad van wortels kan oplossen. Ik dacht, oh, dat is dus een probleem. Ik heb gelijk gekeken. En de oplossing was vooral heel nat maken de grond, dan zaaien. Dat heb ik hier gedaan. En er was nog wat je er nog meer kon doen, was een plank erbovenop leggen. Dat heb ik bij deze gedaan. En het kiemt dus goed als je er een plank op legt. Ik zie geen verschil met dit. En misschien heeft het ook al met het weer te maken. Ik vind toch wel dat het weer een erg grote invloed heeft op wat je kan verwachten. Dus eigenlijk weet je nooit wat je kan verwachten van tevoren. Want je weet nooit wat het weer wordt. Bijvoorbeeld, ik had knoflook dit jaar. Echt bijna niks. Terwijl vorig jaar had ik ontzettend veel knoflook. Nou, dit stukje van de moestuin hier, zeg maar, het begint bij de snijbonen en dan de zonnebloemen tot aan het eind. Dat is het stukje grond wat ik van december erbij heb erbij heb gemaakt met de kartonmethode. Nou, dat groeit hartstikke goed, de spullen. De groenten, kijk, daar staan de courgettes. Nou, die zijn enorm. En de mais, dat stukje. Dus in december heb ik, zeg maar, dit stukje hier gedaan. En in februari dat stukje, dus waar de mais staat en de andere zonnebloemen. En het groeit als een tierenlier. Ik ben er wel erg blij mee. Dat is toch wel ruim 10 vierkante meter als het meer is.
En zonnebloemen heb ik dit jaar voor het eerst. Kijk, de eerste die bloeit. Erg mooi. Ja, ik was toch een beetje getriggerd door dat gedoe over die zonnebloemolie. Wat ik overigens niet geloof, maar goed, hè, dat moet iedereen voor zichzelf weten. Je betaalt in ieder geval wel de hoofdprijs ervoor. Dus ik dacht, nou, ik ga gewoon kijken wat je kan met zonnebloemen. Ik heb officieel zaad gehaald bij de bloemen, bij de tuinwinkel. Dat zijn deze zonnebloemen. En dit zijn zonnebloemen die komen uit kippenvoer. Dat is gewoon een zak met zonnebloempitten voor kippen. En dan denk ik van, nou ja, daar zal wel aardig wat voedingsstoffen in zitten. Te kijken of ze willen kiemen. Nou, ze kiemen echt als een tierenlier. En het is een hartstikke mooi gezicht ook. En ze hebben eigenlijk ook niet zoveel water nodig. Daar stond ik ook van te kijken. Ja, en ik wil ook nog een experimentje aan doen met linzen. Maar daar maak ik wel een apart filmpje over. Aardbeien ga ik nog even een apart filmpje over maken. En dan ga ik daar nog meer een apart filmpje over maken. Nou ja. Ik weet het even niet meer. Maar laten we even naar de andere kant gaan. Hier staan trouwens pepers. Ja, die jalapeno's. En dan zie je ook weer een heel groot verschil tussen de een en de ander. Die is ook weer veel groter. Misschien heb ik wel paprika's of pepers verwisseld. Ik weet het eigenlijk niet. Ik ben niet zo van de labels. Oh ja, hier nog even kijken. Hier heb ik ook weer dat stro van de boeigras. En daar staat mijn enige boerenkool van dit jaar. Vorig jaar ontzettend veel boerenkool. Maar dit jaar het kiemde wel. Maar het werd gelijk opgegeten. Toen heb ik het nog een keer geprobeerd te zaaien. In potjes. Nou ja, dat verschrompelde gewoon gelijk. De bessen groeien heel goed. Maar er zat niet zoveel aan. Jammer genoeg. Misschien heb ik ze wel verkeerd gesnoeid. Dat heb ik zeg maar begin van het jaar voor het eerst uitgeprobeerd. Nou, laat ik even de knoflookoogst zien. Moet niet lachen hoor. Maar ja. Het ene jaar is dit goed, het andere jaar is het andere. Kijk. Dat is het. Dan heb ik nog een paar kleine losse knolletjes. Vorig jaar, nou ik denk dat ik wel 4 keer zoveel had. Gaan we even kijken hier aan de andere kant. Hier vooral veel kruiden staan. Munt. Die doet het altijd erg goed. Koriander is al aan het zaad aan het schieten. Komkommer. Spinazie, tweede ronde. Hebben we heel veel van gegeten. Dat was vorig jaar dus weer heel slecht. En dit jaar weer heel veel van kunnen eten. En ik heb 1 rijtje laat ik nu in het zaad schieten. En dit is dan de tweede ronde. Kijk, hier kan je zien. Zeg maar de grote wortels, dat was eigenlijk het enige wat opgekomen was. De rest kwam gewoon niet op. Ik heb geprobeerd om er weer de worteltjes waar we net hebben gekeken, om die wat uit te dunnen en hier neer te zetten. Dat lukt aardig. Dat heb ik gedaan tijdens de regenperiode. Dan, en de bietjes, heel veel bieten. Daar heb ik ook stro tussen. En het mooie was eigenlijk dat, ja, er was, zeg maar, dat is vrij lang, vrij groot bed. Ook weer omdat ik het nu kan inmaken. En de ene helft, zeg maar deze helft, die was goed opgekomen het zaad en hier niet. En normaal gesproken, dan haalde ik wel eens zo'n zaailing eruit en wou ik hem ergens anders niet zetten, maar dan ging die dood. Omdat hij gewoon uitdroogde, ook al gaf je hem veel water. Maar nu met het stro heb ik toch, en je ziet ook geen verschil meer, heb ik het toch weer uit kunnen breiden tot hier. Dus hebben we toch een hele flinke hoeveelheid bietjes. Zo lekker uit de tuin. Nou, de aardappelen zullen binnenkort wel eetbaar zijn. Maar volgens mij was dat het nog wel een beetje. In ieder geval, ik voel me altijd zo rijk als ik in een moestuin loop. A plus!